geld voor ons allemaal. Voor iedereen. Als het aankomt op wat de wereld betreft. Geen ver van onze bedshow, geen wij versus de rest. Als we oprecht willen gaan voor verandering, moeten we anders durven handelen en misschien beter voor onszelf definiëren wat de waarde is van succes. Succes. Ik bedoel, hoe willen we leven? Wat vinden we allemaal belangrijk? En hoe zien we dat voor ons? Binnen onze eigen mogelijkheden. Hoe bepalen we dat? Het geldt voor ons allemaal. Voor iedereen. Ongeacht de inhoud van je portemonnee. Veel of weinig, waar geven we het aan uit? We kennen de verhalen en de routes van de producten die we kopen. We weten dat aanbod verandert afgestemd op hoe we kopen. Als we op andere manieren kunnen geloven, kunnen we anders handelen waardoor dingen anders kunnen lopen. Tenminste, het geloven. We weten hoe we vaak te veel overbodig, te snel, steeds meer, we weten wel. Maar het lijkt alsof we soms vergeten dat we eigenlijk allemaal invloed hebben. Maar onszelf maar al te vaak, al te graag het tegenovergestelde vertellen. Als consument. Waar geven we om? En wat geven we mee? Welke eigen waarden aan de volgende generaties, aan onze omgeving en onze kinderen? We hebben allemaal invloed. Denk je van niet? Dan is dat ook waarheid. Misschien is dat wel de belangrijkste vraag om te stellen. Waar heb jij op de lange termijn baat bij? Eerlijk. Think about it. Welke gesprekken voeren we? Hoe kunnen we anders? Als we de antwoorden niet hebben, kunnen we op zijn minst de vragen delen. Het respect voor de ander en voor onszelf. Als we echt naar beter streven. Weet je, misschien moeten we voor minder onnodige scheefgroei wat vaker richten op de wortels en niet vergeten dat een goed voorbeeld doet volgen. Misschien wel. Hoe dan ook wil ik niet meer doen alsof ik inmiddels niet beter weet dan voorheen. Ik wil wat anders, dus ik zorg dat ik zelf alvast stapje voor stapje anders beweeg. Wat als we samen voor minder gaan in plaats van voor meer? Wat als we meer geven in plaats van nemen? Wat als we zelf het aanbod bepalen in plaats van alsmaar eten wat een pot schaft? Wat als we meer nadenken over alles wat vanzelfsprekend? Wat als we voor beter gaan in plaats van goedkoper? Wat als we voor duurzaam gaan in plaats van snel weggooien? Wat als we zelf kiezen? Wat als we een stapje meer zetten? Wat als we meer verantwoordelijkheid nemen? Wat als we kracht putten uit het kleine en niet alles laten bepalen door de grootste bedrijven? Wat als we meer voor duurzaam gaan en eerlijk in plaats van focussen op goedkopere prijzen? Wat als we... Waarom ook niet? Hoe dan ook. Het geldt voor ons allemaal.